Woedende brief uit Zeeland richting kabinet. Het is woensdag 12 februari. Dit is Zeeland Nu. Defensie wil kazerne niet in Vlissingen. Fatale botsing op A58. En wat blijft er over van de Walcherse stranden? Dag dames en heren. Zeeland schrijft vandaag een boze brief aan het kabinet over de marinierskazerne. Teleurgestelde Zeeuwse bestuurders hoorden gisteravond van staatssecretaris Visser in Den Haag dat een verhuizing naar Vlissingen er wat haar betreft niet komt, ondanks het besluit uit 2012. De pap lijkt gestort. Geen kazerne in Vlissingen. Verslagenheid en verbijstering bij Zeeuwse bestuurders na de mededeling dat wat defensie betreft de verhuizing van de marinierskazerne naar Vlissingen van de baan is. We zijn nogal aangeslagen, want het duurde ongeveer 2 uur voordat de staatssecretaris toegaf dat ze vanuit de overwegingen die Defensie heeft het niet ziet zitten om de nieuwe marinierskazerne in Vlissingen te vestigen. Maar dat in formele zin het kabinet daarover zal moeten besluiten. Dat is natuurlijk bizar, hè, want je mag ervan uitgaan dat het kabinet met één mond spreekt, maar zij maakt hier nadrukkelijk het voorbehoud dat het kabinet er nog over moet besluiten. Ik begreep van de Zeeuwse bestuurders dat het hoge woord er na 2 uur een beetje uitkwam, dat u toegaf van luister, Defensie ziet een verhuizing van de marinierskazerne naar Vlissingen niet zitten. Dat zijn de woorden van Zeeland. Wat ik heb aangegeven op verzoek van Zeeland is, duid nou eens wat voor jou nou de afwegingen zijn, wat er nou anders is ten opzichte van 2012. Dat heb ik geduid op het gebied van personeel, operationeel en financieel. En ik heb aangegeven dat ik dus grote aarzelingen heb. Het kabinet zal nog steeds een besluit moeten nemen. We hebben gezegd dat we dat voor 1 april dit jaar zullen doen. In de studio Ariane Laforte, jij was erbij in Den Haag. Het is een beetje verwarrend. Is die verhuizing nou afgelast of niet? Nou ja, het is inderdaad verwarrend. Hè? De Visser die eerst tegen de Zeeuwse bestuurders zegt, joh, het gaat niet meer door wat mij betreft. Dan later weer voor de camera zegt, het besluit is nog niet genomen. Het kabinet moet dat doen. Het zijn de woorden van Zeeland. Blijkt ook een vreemd gesprek te zijn geweest gisteravond. Ze wilden bepaalde informatie niet delen. Ze kwam opeens met nieuwe eisen voor oefenterreinen. Dat is de reden dat Zeeland nu zegt, we willen niet meer met deze staatssecretaris praten. We gaan nu om haar heen, gaan we een brief schrijven aan het kabinet. Ja, een brief die de woede en de emotie in Zeeland moet verwoorden. We gaan natuurlijk naar aanleiding van het gesprek gisteravond het kabinet informeren over wat wij aan onze kant hebben beleefd. Want ik vind dus echt dat het kabinet natuurlijk moet doen wat ze belooft. Wij gaan echt uit van een betrouwbare overheid. En ik geloof daar ook echt in. Sterker nog, ik vind als politicus dat je daarvoor moet staan. Ondertussen stromen in Zeeland de reacties binnen. Boosheid, ongeloof en het besef dat het beeld van mariniers die niet naar Zeeland willen dodelijk is voor het imago van de provincie. Men heeft toch ook een beetje het beeld buiten Zeeland van dat we een eind achterlopen, zullen we maar zeggen. Nou, allemaal onnodig en klopt helemaal niks van. En ik vind dat als je nu mariniers zeggen wij willen niet naar Zeeland en zo'n staatssecretaris zegt nou ik accordeer dat, dan zegt ze eigenlijk ook gewoon dat het zo is. En ik vind dat is gewoon verschrikkelijk. Je gaat daar 10 jaar mee achteruit wat imago van Zeeland betreft. Ja, woede, frustratie, nu die kazerne toch echt definitief aan onze neus voorbij dreigt te gaan. Maar ja, definitief. Ik blijf geluiden horen, ook vanuit Den Haag, dat het toch echt nog geen gelopen race is. Dat met name de CDA-ministers in het kabinet echt pro-Zeeland blijven. De partij die zich wil profileren, nu de verkiezingen er langzaam maar zeker aankomen, als een betrouwbare partij die zich aan de afspraken houdt. En ook een CDA-minister van Financiën, Wopke Hoekstra, in huis heeft, die geen zin heeft om uit de schatkist 1 miljard euro te trekken om Zeeland te compenseren. Dus we blijven het volgen, dankjewel. Bij een zwaar ongeluk op de A58 is een automobilist om het leven gekomen. Ter hoogte van Kruiningen reed de auto achterop een vrachtwagen. Hoe dat precies gebeurde wordt onderzocht. Hulpdiensten rukten massaal uit, maar de automobilist overleed ter plekke. Het ongeluk gebeurde iets voor 12:30. En dat deel van de snelweg richting Goes is urenlang dicht geweest. Brand vanmorgen in een loods in Hulst. En dat zou zomaar gevolgen kunnen hebben voor de carnavalsoptochten in Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Want in de loods staan 19 praalwagens. Die zijn niet in brand gevlogen. Een branddeur halverwege de loods heeft dat voorkomen. Maar ze zijn wel licht beschadigd. Nou, gelukkig is het allemaal een beetje meegevallen. De schade die beperkt zich eigenlijk tot een klein deel, een hoek in de loods.
En aan de carnavalswagen zelf is gelukkig weinig of geen schade. Er is wel wat route dat zich verspreid heeft in de loods. Maar dat is wel met een goede poetsbeurt wel te verhelpen. Dus, De loods wordt vanavond vrijgegeven en dan kunnen de carnavalsverenigingen aan de slag om de praalwagens tip en top te maken. Het afkalven van de Walcherse stranden vormt geen gevaar voor de veiligheid. En daarom worden ze ook niet met voorrang opgespoten. Gewoon volgens planning en dat is uiterlijk eind volgend jaar. Dat laat Rijkswaterstaat weten. Door de storm en het hoogwater zijn stukken strand weggeslagen tussen Dishoek en Vlissingen en tussen Westkapelle en Zoutelanden. Daardoor is de kans groot dat er daar deze zomer minder strandhuisjes geplaatst kunnen worden. Je leeft er elk jaar weer naartoe om naar het strand te gaan, om daar je tijd te verdrijven. En als het een jaar niet kan, ja, dat zou heel jammer wezen. Dat is heel vervelend voor mensen. We zijn nu aan het inventariseren waar straks nog ruimte is voor die strandhuisjes. En proberen ook andere plaatsen daarvoor te doen. Maar als dat de uiteindelijke consequentie zou kunnen zijn, dan zou de zorg voor de veiligheid van de badgast voor ons voorop staan. De gemeenten Veren en Vlissingen gaan nu inventariseren welke delen van het strand er niet gebruikt kunnen worden deze zomer. Rapper Michael van Oostende uit Middelburg dacht jaren geleden dat hij nooit een doorsnee burger in maatpak zou worden. Tot hij op een dag achter een bureau zat als accountmanager en om 5 uur naar huis ging om bij zijn vrouw en kinderen te zijn. Over die omwenteling gaat zijn project Levenslust, waarin de rapper in hem toch weer wakker wordt. Het was 5:00 s'nachts, zonnetje laag hangend. 2 mannen zaten naast elkaar aan de waterkant, een blikje bier in de hand. Dat was alles wat we hadden. Kijkend naar de mensen onderweg naar werk in maatpakken, daar zat ik. En ik was niet stuk te krijgen. Wij beloofden elkaar dat het altijd zo zou blijven. Maar het bleef niet zo. En Michael van Oostende veranderde in de man die hij nooit zou worden. Over die verandering gaat Levenslust. Ik kwam er eigenlijk achter dat levenslust in veel meer dingen kan zitten. En dat die lust voor het leven ook in de alledaagse dingen kan zitten. Van bijvoorbeeld in zo'n speelhuisje spelen met je kinderen. Maar de rapper en schrijver van binnen schreeuwde om weer naar buiten te mogen komen. Om te vertellen dat verandering niet slecht hoeft te zijn. En aan alle levenswijzen mooie kanten zitten. Hé meisje, je bent een uitzicht zoals je daar ligt. Je bent ontwapend. Als de prinses uit Frozen waarvan jij de naam niet kent, zullen wij een hut bouwen samen van de kussen die we gaven. Op een gegeven moment kwam ik achter van nou, ik hou nog steeds wel heel erg van schrijven, dus laat ik blijven schrijven. Ik ben verhalen blijven schrijven en gedichten. En daarna ben ik eigenlijk weer op zoek gegaan van hoe kan ik nou die verhalen die ik wil vertellen misschien ook in het rapvorm gieten. En dat is het nieuwe project Levenslust geworden. Ik sta met lege handen. Ik hou mijn leven achter, want je leeft alleen, ook al ben je met vele anderen. Mocht Levenslust massaal worden opgepikt, is de kans dat de man in het pak weer een rappende popster met bijbehorend wild leven wordt, nihil. Ja, dat is dus niet wat ik wil. Want ik vind juist die contrast wat het zo interessant maakt. Dus dat je inderdaad gewoon dat 9 tot 5 leven hebt en tegelijkertijd ook op zoek gaat naar de randjes van het leven. Want laat mijn leven maar een slechte film zijn. Zie de camera wegdraaien als we binnen zijn. En terwijl het beeld naar het zwart overgaat, lopen wij over in elkaar. Poëzie en lichaamstaal. Ik kruip geruisloos door het zacht van de dekens. Staat hier nou een man in een maatpak met een gefrustreerde rapper van binnen? Of staat hier een gelukkig mens? Hier staat een heel gelukkig mens. Ik schreeuw verdomme man. We hadden het beloofd. Deze vrije vogel zit gevangen in mijn hoofd. Rond deze tijd zit hij weer in de brievenbus, de WOZ-beschikking, die aangeeft hoeveel je huis waard is. En je zult maar op een stukje grond wonen dat opeens fors in marktwaarde is gestegen. Dat lijkt leuk, maar heeft ook zijn nadelen. Zo blijkt wel in Renesse. Het huis was eerst 316.000 WOZ-waarde en is nu verhoogd naar 450.000. Dit schattige huisje is van 1960. Het is 84 vierkante meter, dus dat is heel klein. En die was 309.000 en die is nu getaxeerd op 449.000 euro. Energielabel F. Het is natuurlijk een onverwachte verhoging van 50-45%. Ik zeg hallo, daar schrik je van.
In deze wijk achter de duinen bij Renesse hebben ze er nog buikpijn van. De drastische verhoging van de WOZ-waarde van vorig jaar. De waarde van hun woningen, niet eens met eigen grond maar op erfpacht, was toen ineens opgetrokken naar wat volgens de gemeente de werkelijke marktwaarde is in deze buurt. Bezwaar maken hielp niet. En zonder dat ze er iets voor gedaan hadden, woonden ze ineens op een hotspot. U zit dus eigenlijk hier op een goudmijn. Ja, dat zeiden we lachwekkend ook tegen elkaar. Van, oh, we zitten ineens op de Goudkust. Maar het feit is, wij gaan niet weg. Wij willen niet verhuizen. Wij willen hier blijven wonen. En wat er nu gebeurt, is dat je gemeentelijke belastingen natuurlijk veel hoger zijn. En dat komt jaarlijks terug. Daar moeten we mee dealen. Ook in de rest van Zeeland steeg de WOZ-waarde van koopwoningen de afgelopen jaren, maar lang niet zo spectaculair als in Renesse. Vergeleken met andere toeristische plaatsen, zoals bijvoorbeeld Bruinisse en Oostkapelle, steeg hier de gemiddelde waarde van woningen tussen de 2 en 3 ton en met vele tientallen procenten. Vooral de aanwezige voorzieningen kunnen een wijk gewild maken. Dat geldt vooral ook voor senioren die ergens op het platteland wonen. Die trekken dan meer naar de voorzieningen toe. En een plaats of een wijk kan om die reden zeker courant worden. En als je bijvoorbeeld achter de duinen ligt als wijk? Ja, dat is sowieso populair natuurlijk om daar te wonen. Dus dan heb je daar ook het genot van. Dat is natuurlijk plezierig om daar te verblijven, maar daar moet je dan ook voor betalen. Ook voor dit jaar zal de gemiddelde WOZ-waarde stijgen. Maar hoe lang blijft dit nog doorgaan? Dat het onroerend goed schaars blijft, dat er weinig nieuw gebouwd wordt. En dat de rente laag blijft. Maar het probleem is de schaarste. Dat we dan natuurlijk toch een toename nog steeds zien van de waarde, ook de komende jaren nog. En dat betekent vaak meer onroerende zaakbelasting betalen. En daarom kijken ze hier in Renesse met spanning uit naar de komende WOZ-beschikking. Nou, ik denk dat de gemeente het niet meer moet doen om nog eens een keer weer te gaan verhogen. Want ik denk dat dan de hele buurt hier op zijn achterste benen gaat staan. Zover zal het waarschijnlijk niet hoeven komen. De gemeente Schouwen-Duiveland heeft aangekondigd het OZB-tarief voor dit jaar namelijk iets te verlagen. En in de laatste week van februari zullen de inwoners het exact weten. Dan valt de nieuwste belastingaanslag weer op de mat. De wind is langzaam wat afgenomen en de zon was zowaar een poos te zien. Bleef vrijwel overal droog met een temperatuur tussen 7 en 8 graden. Morgenochtend periode met regen en 's middags worden de buien afgewisseld met wat opklaringen. Zometeen nieuwe Zeeuwen. Hoe redden vluchtelingen zich hier in Zeeland? Taalles nemen is uiteraard belangrijk. Ik sprak geen Nederlands. Sorry. Rechts. Links. Ja. Ja, en daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu. Morgen een nieuwe om 5 uur. Tot dan en een hele fijne avond.